Ik ben Hanneke Stenks, ik ben wethouder in Disselwaard. En mijn portefeuille, dus de, de zaken die onder mij uh, vallen, zijn jeugd, onderwijs, uh, werk en inkomen, armoede, uh, inclusie, dat iedereen mee kan doen. Um, dat is het grotendeels waar ik mee bezig ben. Dat was in de tijd dat, uh, ja, dat er allemaal plaatselijke partijen waren, uh, een beetje een reactie op Pim Fortuyn. En ik ben begonnen bij een heel klein partijtje, dus toen ontstaan in Spijkenisse Leeft. En uh, daar heb ik uh, ja, wel in de raad voor gezeten ook. En daarna ben ik overgestapt op de PvdA. En ik heb uh, vier periodes uh, in de raad gezeten. Ja, er kwam een appje binnen van de toen huidige wethouder uh, Wouter Struik. En die zei: Ik wil vanavond even met je praten. En toen dacht ik: Wat gaat hij me vertellen? Ja, hoor. Uh, hij kwam binnen en toen dacht ik: oh, hij gaat zeggen dat hij stopt. En uh, zo is het gebeurd, zo'n zes weken geleden. En dan ga je nadenken over: uh, ga ik dit doen? Er was eigenlijk geen twijfel. Want als je al twintig uh, jaar in de politiek zit en je krijgt die kans om echt iets te gaan betekenen voor uh, de stad. Uh, ja, dan, dan moet je gewoon ja zeggen. Je ziet dat wethouders gewoon heel makkelijk doen, dat kan alleen maar, hè, dat is uiterlijk. Dat kan alleen maar omdat je heel veel ambtenaren om je heen hebt en mensen om je heen hebt die je helpen en dingen uit je handen nemen, zodat jij je werk kan doen. Maar je moet wel verstand van zaken hebben en dat kost erg veel tijd, dus ik heb veel gelezen. Nou, ik kom zelf uit het onderwijs en ik heb gezien wat de laatste jaren gebeurd is met corona en hoe het met de jeugd gaat op dit moment. En ik wil me echt ingaan zetten op de toekomst van deze kinderen. En dan beginnen we al bij heel klein, uh, net na de geboorte preventief aan het werk, zodat we straks uh, jeugd hebben die gewoon, nou ja, zorgeloos kan het niet, maar wel wat zorgelozer uh, door het leven kunnen. Voor de kijkers, ja, het boodschap is eigenlijk: kijk goed wat je zelf graag wil, maar hou wel rekening met een ander.